Eerstjes. Pupil van de week. Leuk man. Zaken Koen, hè? Weer wachtje. Die wil vast even naar boeten. En dan de wedstrijd begint dan, hè? Maar even shit, jongen, hè? Ik wil balje. Ja, ik ben net tot op nog heel even. Check eens, wel heel de bal uit die boeten of veel te zijn waarom skoppen. Dat kan misschien wel. Is dat leuk? Hoi. Stef. Hoe is het toch? Ja, dat had ik gezien, want je stond op het beeldscherm. Klopt, ja. En wat is jouw favoriete club nog meer? Nou hoor. Moet jij bij de jongens zijn? Zal ik je even brengen? Oh, dat is wel leuk, ja. Hier maakt het veld op. Hartstikke leuk. En dus hier maar die zwarte jas, de eerste, dat is mijn omke. Die zit in de staf, dus dat is wel leuk. Goed zo, jongen. Oei. Goedemiddag hier. Welkom bij Joet bij de zesde wedstrijd van Broekster Boys. Maar Joet als tegenstander is de oude Zwijltjes. Ik ga er maar de grote man bij, ja. En hij die van Broekster Boys. Je mag mij naar binnen. Oké. Komt eraan op, denk ik. Ja. Ze zijn nu in de klaarkamers. Er worden op de dwappel klappen, dus het zal zo heen, denk ik. Ja, komen ze. Oeh. We hebben vandaag ook een pupil van de week. Deze week is Zaken Thomas Boesma pupil van de week. Zaken Thomas is 6 jaar oud en voetbalt zelf in de JO 8-2 van onze jeugdvereniging en zijn Wouden. En dan gaat hij. Ja, hij gaat de een en ander voorbij. Nog een middenveld voorbij. Zo door de verdediging. Gaat hij scoren? Hij schiet en hij zit erin. Applaus. Goed zo, jongen. Super. Keurig, jongen. Goed zo. Hey, fijne wedstrijd, joh. Ik breng zijn jasje nog even weer. Moet je erop zetten, jongen? Brengen. Kom, jongen, je doet het gewoon even op. We zitten op linksbank. Linksbank. Oei. Ik ga zijn jas bij hem delen, maar hij zei ik had het net gehad. Ik was zenuwachtig, joh. Ja, je vindt het spannend, denk ik. Ja. Ah jongen, kom eens hier zitten. Ja? Ik roep hem maar om de trap. Zaken mocht pupil van de week wezen bij Broekster Boys, bij het eerste, dus dat was echt superleuk. En wat zeiden we dan Zaken? Hoe is het nou? Hallo, ik wil een vriendin. Zet het buiten nooit. Je hebt Van op die tablet. Oh, en daarna je Shit. vlog. Ho!